De Bommonde Dierenquiz. Speel lekker mee. Ik ben heel fanatiek, want ik wil graag van Dolores winnen, want zij is de slimste. Dus ja, ik ga mijn best doen. Welke vogel kan als enige achteruit vliegen? Allemachtig, als het dit soort vragen worden, dan zijn we nog wel even bezig. Dat zal de valk zijn. Even goed nadenken. Achteruit vliegen. Is dat een kolibrie? Ja. Oh. Okay. Ik gok op een uil. Ik ga gokken, maar is dat een kolibrie? Ik weet niet waar dit vandaan kwam. Oh ja, natuurlijk. Stom. Had ik moeten weten. Een dier waarbij het mannetje zwanger wordt? Ik heb het pas nog gehoord. Geen idee. Maar ik vind het wel een leuk idee trouwens. Geen hints, niks? Moet ik dit zelf weten? Iets in de zee. Ja. Een zeekoe. Een zeepaardje, ja. Ja, nou, ik zat in de buurt. Nee. Een octopus. Ja. Oh ja, echt, dat wist ik wel. Ja. Is dat een haai? Moet je maar weten, hè? De huid van een ijsbeer. Ja, de ijsbeer heeft vacht natuurlijk en daaronder. De huid van een ijsbeer. De huidskleur. Daaronder zit gewoon de kleur die... Ik wou zeggen de kleur die wij ook hebben, nee, maar ik denk dat het gewoon bruin is. Zwart zelfs. Ja. Ik gok op roze. Zal het donker zijn? Welk dier staat er op het pakje sigaretten van het merk Camel? Dromedaris. Ja. Wist ik nou weer wel. Ja, dat is een moeilijke, want ik rook helemaal niet. Een dromedaris. Yes. Hier, een sigarettenkenner. Ja, het zal natuurlijk wel een... dromedaris zijn. Juist. Dit is waarschijnlijk een instinker, want ik zou zeggen dat er een kameel zou staan, maar dat zal waarschijnlijk omdat je het zo vraagt, ga ik gewoon voor dromedaris. Is dit een dromedaris? Dus altijd. Wat een malote. Van welk dier wordt het bloed gebruikt in kleurstoffen? Ja. Het bloed van welk dier wordt gebruikt in onder andere roze koeken? Nou, ik vind roze koeken heerlijk, dus dat zou ik moeten weten. Oh, ik dacht dat er varkens had, maar dit zal inktvis zijn dan. Varkens? Van een mug. Nee. Nee, wat is dat? Oh, ja, is dat, zijn dat luizen? Ja. Van een luis, ja. Luizen, oh, lekker. Aha, luizenbloed. Lekker, joh, die roze koeken. Oh. Van der Valk heeft een toucan. Dat is een toucan. Ja, ik denk een toucan, maar... Toucan. Maar wacht even, dus Camel heeft een dromedaris... en Van der Valk heeft geen valk, maar een toucan. Ja. Ja. Het logo van Mark de Hond Producties is een aapje. Wat een moeilijke quiz is dit, zeg. Was ik beter dan Mark of is Mark beter dan ik? We gaan het meemaken. Had ik er meer goed dan Dolores?